Er zijn in het tweede vingerzier van 2014 1073 huizen verkocht. Dat binnen er 380 meer als verliezen. Nevens Albrecht Kok van makelersvereniging NVM komt het terug de economie die het stadig gewoon beter wordt en onder het wenoffensief dat jetten maar de provincie inzetten is. De prijzen binnen mij gemiddeld 2,5% omheen gaan. De eerste editie van het Proud Event, de opvolger van het Tap to Ljout, gaat net terug. De organisatie krijgt net genoeg geld bij elkaar om het evenement met grote artiesten te financieren. Het Proud Event zou in oktober houden we in het WTC Expo in Ljout. Het programma wil zo goed als klaar. Na de zomervakantie wil het bestuur hem berieden op de toekomst van het evenement. Minister Schippers van Volkszoens is op werkvisite bij Soens in Drachten, het Jetre Bertilla. Het Soenscentrum is een voorbeeld van hoe de toekomstige zorg eruit moet. De minister is uitgenodigd door zorgverzekerde de Friesland om te praten met zorgorganisaties over de decentralisatie van de zorg. Het Sjerdehuis van Futgem wordt deze week helemaal aanbrutsen. Het bouwwerk staat te vliegen hierin na alle gedachten terug het Rijnwetter. De eerste plan beginnen om het weer op te bouwen. Uiteindelijk is de keuze om het Sjerdehuis helemaal te vernaaien, maar dan met een andere bouwtechniek als de eerste keer. Joene vannacht kleert het op en het bleef droog. De temperatuur leidt om de 13 graden in. Morgen droog waar en periode met zinnen. Het wordt dan zo'n 24 graden.